Goedemorgen, middag, avond. Welkom bij een nieuwe video op Vraag het Suus. En vandaag ga ik aan de gang met het vervolg van oktober. Ik wil nog weer een paar dailies maken met in de stijl van de vorige keer, de vintage stijl. Vind ik zelf de allerleukste stijl om pagina's in te maken. En ik heb wat nieuwe stickers gekocht bij de Action en die wil ik heel graag gebruiken. Dus ga je mee? Gaan we gauw aan de slag. Vorige week maakte ik deze pagina en terwijl ik daarmee bezig was, pakte ik dit stuk papier weer. En dit gaat mijn uitgangspunt worden voor deze. Ik ga hier een stuk papier plakken. En ik ga hier een stuk papier plakken. En dan wil ik aan de slag. Oh, wacht, deze moet even andersom, want dat is de gladde groene kant. Kijk, misschien dat we hier toch even een ander stukje voor pakken, zo misschien. Misschien zo. Zo. En dan wil ik iets met deze washi tape doen. En ik wil iets doen met wat stickers. En ik heb nog een weekmenu, wat je vorige week voorbij zag komen. Misschien dat ik daar wat mee doe, maar dat weet ik ook nog niet zeker. Ik heb ook nog een leuke mevrouw. Kortom, er is genoeg om mee aan het knippen en plakken te gaan. Dus ik ga eerst even dit vastplakken. Zo. Nou, deze wil ik er absoluut in hebben. Dus die ga ik hier plakken. En deze kun je niet scheuren. Dus die knip ik even netjes af. Het is wel een klein rolletje hoor. Want nou ja, er zit niet zo heel veel op. Het lijkt een hele dikke rol, maar het is vooral veel papier dus. Nou, kijken hoe we die eraf kunnen peuteren. Oh, dat gaat heel makkelijk. Nou, dan vast plakken. Oh, dit vind ik echt heel, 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 heel tof. Ja, ik wil wat met dat weekmenu, maar het voegt gewoon nu nog niet. Die is ook wel heel leuk erbij. Of we gaan een beetje richting het herfstthema. Dat is natuurlijk ook wel tof. Maar dat is eigenlijk wel voor een andere pagina, hè? Ja. Kijk, en deze vind ik ook heel leuk. Dat is een washi tapeje met stukjes krant. Die gebruik ik ook wel heel geregeld. Maar die moet je ook echt heel voorzichtig afpellen. En dit is dus wel een hele dikke rol. Omdat dit gewoon dus heel dun is. Dus je moet echt heel rustig doen. Kijk. Ik vind hem echt heel erg tof. Maar goed, die ga ik vandaag niet gebruiken. Dus die plak ik nu ook weer heel rustig vast. En die vind ik echt heel tof. Maar hoe tof is dit? Die past er nu echt niet bij. Deze veel meer. Of is deze nog beter? Nee, de groenige. Eens even kijken wat ik hier heb liggen. Ja, is wel leuk. Maar dat wordt een andere pagina. Daar heb ik al helemaal een idee voor, maar niet vandaag. Ook dit moet weer een pagina worden waarop ik lekker kan schrijven.
Oh, hier zitten zelfs babytjes op. Kijk nou. Kijk nou. Oh, wat tof. Oh, en hier komt weer hetzelfde als dat ik hier al heb. Oh, dit is echt tof. Oh, dit stukje ga ik nog even gebruiken. Dat vind ik wel tof. Even kijken, dat is tot hier. Dat ga ik gewoon hier plakken, denk ik. Ja, dat gaat daar. Oh, dit vind ik echt, dit is wel echt een van mijn favoriete washi tapes. Hoewel het eigenlijk gewoon een sticker tape is, maar ik vind hem wel echt, echt heel, heel tof met die baby's. Het is een soort anatomie sticker. Nou, hoe tof is dat? Even kijken, daar hoort misschien wel iets van een microscoop bij natuurlijk. Nee, past niet echt. Konijntjes passen ook niet echt. Komen we toch weer op een sticker uit. Deze. Misschien heb ik hier nog wat tussen zitten wat erbij past. Even kijken. Niet echt. We gaan gewoon even kijken. Hier zou ik wat mee kunnen qua kleur. Deze bedoel ik dan. Dat is wel een tof idee. Kijk, dat voegt wel. Zien jullie? Eens even kijken wat hier nog op zit. Is wel leuk, maar het past niet echt. Even kijken hoor. Dit moet eventjes in de goede la. Gaan we even de nieuwe stickers erbij pakken. Misschien zit er daar wat tussen. Gaan we hem even openmaken. Oh, die zijn wel echt heel tof. Ik zie al wat wel past. Al twee dingen die passen. Waar ik ook heel blij van word. Even kijken. Zo, dat kan in de vuilnis. Kijk. Dit past er natuurlijk geweldig bij. Zo. En deze ook. Hou daarvan. Even kijken wat hier op de achterkant staat. Dat zijn wel dingen die passen. Deze kan ik er, vind ik er leuk bij. Ja. Oh, deze plakt niet helemaal goed meer. Even kijken. Gaat deze even kijken. Kan die er nog af? Ja. Dat is fijn, want ik vind deze leuker. Zo. Hier kan ik dan weer de datum schrijven. En dan ga ik hier nog een stukje afknippen. Ik weet niet hoe ver ik eraf kan knippen nog. Want dan heb ik nog een stukje over om te schrijven. Kijk. Zo. Dat is makkelijk. Dan gaat deze nog even weer terug op zijn stickervelletje. Dan ga ik die vaas erbij pakken. Want dat past weer in die stijl. En dan gaat deze er ook nog af. Die plakt niet. Dat is irritant. Ik hou niet van niet plakkende stickers. Even kijken. Die gaat hier. Zo. Het zonnetje past daar goed. Dan doen we deze als verbindingssticker. Dat is fijn, want zo'n sticker die plakt gewoon goed. Dat weet ik zeker. En ik heb van jullie allemaal tips gekregen waar ik stickers kan kopen en plaatjes kan kopen. Dus ik ga van het geld wat ik voor mijn verjaardag vraag, ga ik stickers kopen. Mocht je nou een leuk cadeautje of plaatjes, mocht je nou een cadeautje op willen sturen, dan kan dat. Ik denk dat jullie deze wel na mijn verjaardag zien. Maar dat kan. Dan zijn creatieve dingen altijd welkom. Nee, dat gaan we niet doen. Wordt niet leuk. Ik wil hier nog wat bij, want ik vind die nog een beetje kaal. Maar ik weet niet zo goed wat. Nou kan ik ervoor kiezen om iets in kleur te doen. Oh, wacht. Deze. Ja. Even zien hoor. Die mag nog heel eventjes weer af. Die is wel goed, maar niet op die plek.
Deze plakken gewoon, kun je gewoon heel makkelijk loshalen. Kijk, dit wordt mijn schrijfstukje. Hier komt mijn datum. Dus dan moet hier mijn datum. Dan kan ik die hier plakken. En dan mag die het zonnetje hier. Kijk, even dubbelvouwen. Nou. Ik vind hem weer helemaal tof. En dan kan ik hier kiezen of ik de datum schrijf of stempel of wat dan ook. Maar hij is weer goed gelukt. Ja, en hoe leuk is die geworden? Alleen die stickers van de Action, ze plakken voor geen millimeter. Want, nou ja, hier ook. Ze zitten gewoon alweer los. Dat is dan wel weer jammer. Maar de pagina op zich vind ik heel erg leuk geworden. Ik vind hem weer echt grappig. Ik heb tijd, ruimte om mijn datums op te schrijven. Ik heb ruimte om een kort verhaaltje te schrijven. En deze heb ik wat minder ruimte bij dan die van vorige week. Want kijk, daar heb ik echt heel veel ruimte. En ja, ik vind deze toch wel echt heel erg leuk geworden. Kijk, en dan zie je wat ik bedoel. Hij laat gewoon los. Dus daar moet ik nog wel even met een potje lijn bij. Om hem goed vast te plakken. Dat is dan wel weer jammer van de Action dat de lijmlaag dus niet zo goed is. Jammer. Maar ik vind hem heel erg leuk geworden en ik ben er heel tevreden mee. Ik hoop dat jij hem ook heel leuk vond. Wil je nou ook zo'n pagina maken? Dat kan. Dat is niet zo heel ingewikkeld. Een paar papiertjes, wat stickertjes en een bullet journal. Of tenminste, gewoon een schrift kan natuurlijk ook. En dan lekker aan de slag. Het gaat er vooral om dat je er plezier in hebt en dat je er lol uit haalt. Goed, ik heb mijn lol gehad voor vandaag. Ik ga jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Ik wens jou een hele fijne dag als je deze video 's morgens hebt gekeken. En kijk je naar 's avonds, dan slaap lekker, mooie dromen. Morgen ben ik er weer, dus heel graag tot dan. Doei!